Goedemorgen vrienden. Vanwege daverend succes hebben we besloten om nog een werkplaatsvlog op te nemen. Dus dit is nummer 2. En in het vorige vlog zag je onder andere een Audi R8 in onze werkplaats, wat ook hier niet zoveel voorkomt. En die is er nu niet meer, maar we wisten toen nog niet wat ermee aan de hand was. We hebben een reparatievoorstel gedaan, of eigenlijk een diagnose- en reparatievoorstel. Want het stellen van de diagnose was mogelijk ook al deels het uitvoeren van de reparatie. Maar daar is geen akkoord op gekomen, dus de auto is opgehaald bij ons zoals hij was, defect dus nog, en teruggegaan naar zijn eigenaar in Engeland. Zullen we maar een rondje maken? De vorige keer zagen jullie al Fords in huis en nu hebben we er weer een. Een auto van een bestaande klant. Hij had een Fiesta, heeft nu een Focus en vandaag doen we een algehele staatkeuring. Dat is eigenlijk vergelijkbaar met een aankoopkeuring of een klokje rondkeuring. En dat zou je ook een einde garantiekeuring kunnen noemen. Die auto zit nog in de garantie. Vlak voor het aflopen kijken we hem helemaal na. En eventuele onvolkomenheden kunnen dan nog onder garantie gefixt worden. Naast de Focus staat een Up met 60.000 kilometer op de teller. Maar ondanks dat was de koppeling toch al versleten. Die slipte gewoon onder maximale belasting. Hij heeft ook een beurt gehad en 4 nieuwe banden. En die banden die waren niet per se versleten, maar volledig uitgedroogde Vredestein All Seasons. En bizar genoeg, die waren ruim een jaar ouder dan de kentekendatum deel 1 van de auto. Twee stuks Volvo V40 hebben we in de werkplaats vandaag. Eentje voor het een en ander aan reparatiewerk. Bij de beurt is vastgesteld dat er zaken aan mankeerden. En meestal doen wij dat net zoals bij de tandarts. We maken een afspraak voor een beurt en standaard onderhoudswerk. En als er iets acuuts en ernstigs aan de hand is, dan lossen we dat natuurlijk meteen op. Maar als bij zo'n beurt blijkt dat er toch wel groot extra werk aan zit, dan maken we een vervolgspraak. En deze auto heeft vandaag zo'n vervolgafspraak. Hier hebben we onder andere 4 nieuwe schokdempers onder gezet. En in dit geval Bilstein dempers. Sommigen van jullie kennen ons van de KW dempers of de Koni dempers. Maar hier zitten dus Bilsteins onder. En de reden om dat te doen is als volgt. Per auto kijken we wat er leverbaar is aan dempers of remmen of banden of wat dan ook. Als er iets vervangen moet worden, kijken we wat er beschikbaar is voor dat specifieke model. We kijken wat de wensen van de klant zijn en dan proberen we een match te maken. En Bilstein maakt eigenlijk best wel goede schokdempers, alleen de beschikbaarheid daarvan is heel erg slecht, helaas. Zodoende verkopen we vaak Koni of bijvoorbeeld Sachs en wat minder Bilstein. De andere V40 staat hier voor 4 nieuwe banden. Deze achterste hoek van onze werkplaats is een soort van bandenhoek geworden. Hier staat het bandenapparaat en het uitlijnapparaat. De Golf hier naast mij op de brug heeft een beurt gehad en is voorzien van 4 nieuwe banden. De Mini is in het verleden, ergens vorige maand of zo, voorzien van een nieuwe koppeling, banden en nog wat andere zaken. En is er nu voor een laatste extra check. Daar waren nog wat klachtjes, dus die gaan we beoordelen. Dit is mijn sippe gezicht, jongens. We hebben hier een BMW 120D die al bijna 500.000 kilometer gelopen heeft. Al heel lang bij ons in onderhoud is. En dit is, ik durf te zeggen, de netste 1-serie met zo'n kilometerstand die je in heel, in ieder geval Nederland gaat vinden. En misschien ook wel daarbuiten. De eigenaar heeft er alles aan gedaan om die auto goed te houden. Kosten nog moeite zijn gespaard. En toch kijk ik Chip, want hij is gestrand in Duitsland. Een paar duizend kilometer voordat hij weer aan onderhoud toe was, is op middelhoge snelheid op de snelweg het oliedruklampje gaan branden. Hij is afgesleept.
staat nu bij ons. Hij lekt wat motorolie tussen motor en versnellingsbak vandaan. Ik denk niet dat dat met de klacht te maken heeft. We hebben geen gruis in het oliefilter aangetroffen. Maar zodra je hem start, gaat na een paar seconden het oliedruklampje wel aan. En de motor klinkt ook alsof hij geen oliedruk heeft. De klepstoters en kettingspanners hebben onder andere oliedruk nodig om goed te functioneren. En als er te weinig druk is, dan beginnen die onderdelen te ratelen. Nou, dat doet hij direct zodra je hem start. Voor verdere diagnose moeten we de karterpan demonteren. Nou, misschien is er iets met de aandrijving van de oliepomp aan de hand. Dat zou je kunnen oplossen, maar het ding heeft 460.000 kilometer gelopen. En op het moment dat dat druklampje ging branden, reden ze op de snelweg 160. Hij was door en door warm. Als je dan geen oliedruk meer hebt en je bent niet in de gelegenheid om direct de motor af te zetten, dan is er hoe dan ook schade. Dat kan een kleine schade zijn. Alleen, ja, al is de schade nog zo klein, met deze kilometerstand ga je zo'n motor niet meer reviseren. Ik bedoel, het is een nette auto, maar diesels zitten in de ban. Je mag met dat ding straks de stad niet meer in. De bruikbaarheid wordt minder. Dus een motorrevisie is gewoon een brug te ver. Daarom zijn we nu met de klant in overleg. Gaan we hem verkopen of gaan we hem toch openmaken? En dan mogelijk vaststellen dat hij niet meer te repareren is, zeg maar. We zitten een beetje op een T-splitsing. Kosten maken voor de diagnose en dat geld misschien weggooien. Of gewoon überhaupt weggooien of verkopen. Ik vind het echt machtig zonde, want dit is zo'n fijn, goed onderhouden, nette auto. En toch snap ik het als er voor gekozen wordt om hem niet meer te maken. Want het is gewoon oud en hij heeft machtig veel kilometers gedraaid. Voor deze knappe blauwe E91 heb ik even de werkorder erbij gepakt, want dat is nogal een epistel. Deze auto komt uit 2008, heeft 131.000 kilometer gelopen en zien we veel als youngtimer bereden worden. Ik weet niet of het dat in dit geval ook is, maar zakelijk gezien is het in ieder geval interessant om met zo'n auto te rijden. Hier gaan we van alles aan doen. Allereerst gewoon normaal onderhoud. Er gaan schokdempers onder. Er gaat een nieuw 2-massa vliegwiel in. Hij lekt wat olie. Dat doen alle BMW's. Draaiknopje of de volumeknop wordt vervangen. Kleine details, maar wel vlekker als je erin zit. En fris weer. En, dat is leuk, dit is een 3 liter. Maar het is een 325i. Die is dus een afgeknepen versie van eigenlijk een hele dikke motor. En die is qua hardware identiek aan de 330i. Dus met een softwarematige aanpassing, uitlezen van de motorsoftware uit de motorcomputer, aanpassen daarvan en terugprogrammeren, boosten we die auto met 42 pk en 50 Nm extra naar de specs van een 330. En alle hardware is identiek, dus dat kan die gewoon goed en veilig hebben. En ja, in mijn beleving wordt het daar een veel fijnere auto van. Achter mij, het is vrijdag en het is klokje ronddag, maar dan klokje rond klassiek. Achter mij zien jullie Dennis en kandidaten van, of voor klokje rond klassiek staan, samen met Mark Klaver. En inmiddels horen jullie ook allemaal werkgeluiden. Ik heb geprobeerd om dit vlog tijdens de pauze op te nemen, zodat ik wat beter verstaanbaar ben. Maar ja, de pauze is voorbij, die gasten gaan weer aan het werk, dus we gaan gewoon door, maar dan met wat herrie op de achtergrond. Hier is Frank onderhoud aan een Volkswagen Golf aan het doen, vaste klant gelukkig. En daar zijn Marco en Marijn bezig met een BMW X1. Ook voor onderhoud en net bij de inspectie bleek dat onder andere de voorbanden versleten zijn. Dus daar gaan 2 nieuwe exemplaren op. En Marijn, die kennen jullie nog niet, dat klopt. Die is namelijk ook nog niet in dienst. Die draait vandaag proef bij ons om te kijken of hij en wij elkaar leuk genoeg vinden om een lange termijn relatie aan te gaan. En dit is ook gaaf, hè? Dit is een echte Alpina B3. Was vorige week bij ons voor onderhoud.
is nu bij ons om, het is een BMW, een olielekkage op te lossen en een nieuw achterlicht te plaatsen. En daar mag Jeroen aan werken. En ik zeg mag, want voor ons is het een voorrecht dat we aan auto's van klanten mogen werken. Het is hun auto en zij vertrouwen hem aan ons toe. Wij mogen eraan werken. Daar zijn we super blij mee. We zijn bijna rond, maar niet voordat we het hebben gehad over deze Volvo S90. Deze auto is nog geen 4 jaar oud en heeft op dit moment 240.000 kilometer gelopen. Je zou dus zeggen, nou 4 jaar, 240, 60.000 per jaar ongeveer. In de praktijk is het veel meer. Hij is namelijk gedurende de coronaperiode veel minder gebruikt. Afgelopen jaar heeft hij 90.000 kilometer gereden. Onze filosofie is dat iedere auto elke 20.000 kilometer een beurt moet hebben. De autofabrikanten zeggen dat het allemaal veel langer kan. Onze ervaring is dat een moderne auto met een gedownsized motor, met een vrij kleine karter, dus olieinhoud, veel langer meegaat als je hem iets vaker, iets nauwkeuriger onderhoudt. Deze is dus 4 keer per jaar in huis voor een beurt. Die heeft hij gehad. Hij is gewassen en uitgezogen en straks gaan we hem terugbrengen naar de klant. Deze Passat, die is nog niet gewassen of uitgezogen, maar technisch gezien wel klaar. En daar zat een hele gekke storing in op het gasklephuis. Dat gasklephuis was al nieuw. Dus we hebben een meetopstelling in de auto gemaakt met onze oscilloscoop en zijn gaan testen. De signalen van de gasklep naar de motorcomputer gaan meten. Bij de gasklep en bij de motorcomputer. En sinds we getest hebben, is dat probleem niet meer voorgekomen. Nou, om die meting te doen gebruiken we meetpennen die we in de stekkers achterop de componenten prikken. Een heel dun metalen pennetje. Maar wat zo'n pennetje ook kan doen, is de klemspanning van zo'n stekkertje of het contact van zo'n stekkertje verbeteren. Dus op het moment dat een probleem vaak voorkomt, wij sluiten zo'n meetopstelling aan en het probleem is er ineens niet meer, dan is het vaak een slecht contact geweest. Nou, dan kun je losse stekkers vervangen of componenten. De componenten zijn in dit geval al nieuw. Dan kunnen die stekkers behandelen. Dus we kunnen de klemspanning iets vergroten door ze iets fijn te knijpen. We kunnen er nog een speciale contactvloeistof tussen doen, genaamd Stabilant. Een soort NASA-achtige shit is dat. Maar omdat de kabelbomen van deze auto's ook niet foutloos zijn, hebben we besloten om een combinatie van al die dingen toe te passen. Dus we hebben de klemspanning van de stekkers aangepast. We hebben de contacten behandeld met Stabilant. En vanaf de stekker tot de motor-ECU hebben we de signaaldraden buiten de kabelboom om opnieuw aangelegd. Dat verdient niet de schoonheidsprijs, maar is wel heel effectief. En soms moet je, afhankelijk van de leeftijd, de kilometerstand en de waarde van een auto, voor zo'n oplossing kiezen. Je gaat geen kabelboom van 1500 euro in zo'n auto schroeven. Dat is veel meer werk, kost veel meer aan onderdelen. Nu is die beste man voor een fractie van het bedrag ook klaar en goed geholpen. We sluiten af met deze BMW 528i, een 4-cilinder turbomotor, de F11 generatie. En dit hoekje, daar stond vorige keer ook al de R8, gebruiken we om te werken met onze OE-diagnoseapparatuur. Dit werkstation heeft een bedraden internetverbinding naar onze switch in de serverruimte. Een eigen accu-laadstation, eigenlijk om de auto's op spanning te houden terwijl we eraan werken. En een power supply voor als de stroom uitvalt. We hebben op deze PC de programma's van Volkswagen, Audi, Seat, Skoda, dus de VAG-groep staan, en van BMW. En ook de originele dongels die bij die merken horen. Even denken hoe ik dit uitleg. Bij diagnose gebruiken we bijna nooit die originele programma's. Die programma's die zijn heel erg sturend, zoals wij dat zeggen. Dus die zeggen, je voert een symptoom in of een foutcode. En op basis daarvan moet je dan door een ja, nee, weet ik niet, minuutje heen. Wat aanwijst welk onderdeel je moet meten of testen. En uiteindelijk zegt wat er vervangen moet worden. En in heel veel gevallen levert dat niet
de oplossing op waar de klant of wij naar... waar de klant... Zo, die stem die ging helemaal naar de ratten. Waar de klant of wij naar op zoek zijn. Dus we beschikken over die equipment, maar we gebruiken het maar in een heel klein percentage van de gevallen. Echter, een beetje moderne BMW heeft de onderhoudshistorie ook in de boordcomputer staan. En die kun je er alleen in programmeren met gebruik van het originele BMW softwarepakket. Dus dat hebben we en gebruiken we. Dit was vlog nummer 2 en jij hebt het gered om tot het eind te kijken. Waarvoor dank. Als jullie net zo enthousiast zijn over dit vlog als over de vorige, druk dan vooral even op de abonneerknop. Hij staat hier ergens. Dat helpt ons enorm bij het maken van nog meer video's. Dit is de eerste keer dat ik het vraag, maar het werkt. Voor meer YouTubers en voor ons ook. Dus super bedankt voor het kijken en hopelijk tot nummer 3.